Nationaal Park de Oude Veern bestaat dit weekend 20 jaar. Daarom binnen er alle keer activiteiten van jong en oud te doen. Om het gebied mooi en zoen te houden, zet het Frieske Geer zich hier het hele jaar terug voor in. We gaan heerlandjes, we gaan simmerpoldertjes, we gaan vogeltjes, blauwgers. Nou, dat zijn al je verschillende biotopen. Die de Oude Veern meisjes zat ze binnen. En dat is ontzettend rijk. Zo'n 80% van de Oude Veern is in handen van het Frieske Geer. En daarmee speelt de organisatie een grote rol in het beschermen van het natuurgebied. Het is van u en het is uw taak om het te beheren. En ik zet de hoorn zodat het nou is en ik probeer misschien hier en daar wat mooier te maken. Ik ben van mening dat we net zonder natuur kennen. Wie meesten dat. Dus dat moet toch een zekere kwaliteit van natuur wezen. In het Nationale Park komen verschillende soorten natuur bij elkaar. Van Rijtvelden en Iepenwetter en Petgotten. Dat vind ik echt het hele bijzondere. Hè? Want een natuurterrein, nou, dat is alleen maar veen, dat is alleen maar bos. En dat is al hier mooi, maar de oude veen had het al hier in zich. En dat is juist het hele mooie. Hè? We praten over de hectare, waarin dat de natuur zijn gang in kan. En waar we ze helpen om het mooier te worden. Het hele jaar terug werkt het Frieske Geer aan het onderhoud van het gebied. Zo zorgen ze ervoor dat de oude veen ook in de toekomst mooi en bijzonder blijft. Ja, als we niks doen, dan is deze petgottenstructuur, die zit vol met bjemmen. En als we daar niks aan doen, ja, dan wordt het bos. En bos is mooi, zoals ik zei. He, maar nou ja, om het wat even te houden, ja, dan krijg je ook weer, nou, juist het visdiefje wel, ja, die is dan net jet vanzelf. Dus die kom je juist op dit soort petgotten nog. Zien te leren en te leren hoe belangrijk het is dat dit er is, maar ook hoe kwetsbaar het is. Dus ja, wat mooi is, willen we graag horen. En wat mooier kan, dat willen we graag mooier meisje.